kunst en cultuur had ik hier niet gestaan. Was ik niet naar de expositie van Grietje Bos gegaan. Zonder kunst en cultuur is ons dorp kleurloos en kil. Creatieve, kunstzinnige mensen maken in ons dorp het verschil. Liefhebbers van kunst en cultuur leven intens. Kunst en cultuur creëert ook respect voor de medemens. Het is onmiskenbaar, niet alleen voor u of voor mij, maar kunst en cultuur is van cruciaal belang in onze maatschappij. Men staat er vaak niet meer stil, maar kunst verbindt ons allemaal. Want kunst en cultuur is onze enige universele taal. Dus applaus voor toneel en bewondering voor een mooi gedicht of schilderij. Geniet van het koor of van de boetserende creatie uit een klompje klei. De kunst blijft altijd puur. En om dat zo te houden, gaat Schap weer een seizoen door het vuur. Dankjewel. Maar ik kende Grietje niet. Ja, nu bij binnenkomst weet ik wie het is. En ik las die kaart en ik zag het voorbeeld. Hij hangt er volgens mij niet, hè? Nee. Ik denk, nou, ik maak aan de hand van het verhaal, hoewel ik je niet kende, een gedicht. Ook een kort gedicht. Daar gaat die Grietje. Grietje Bos. De spinsels van een kunstzinnige gedachte vertrouw ik toe aan maagdelijk wit canvas. Mijn percelen staan vol ongeduld te wachten in een oude pot van glas. En dan blaast mijn doek met volle wangen de kleuren in een ademloos boeket. Een landschap wordt geschapen, mijn mes streelt het palet. Het is een schoonheid vol kleuren, het zijn de kleuren van mijn hart. Mijn ogen dwingen om te kijken, het okergeel vraagt nog om een tintje Rembrandt zwart. Gevormd door mijn penseelstreken die niet rusten, wordt een droom in perspectief. Ik vergeet de tijd, laat mij zijn wie ik ben, want zijn schepping heb ik lief. Dankjewel.